bijzondere avond welkom heten. En hoe bijzonder die avond is, dat kon je merken toen we binnenkwamen. Maria op de ezel, Jozef, de engelen, de dieren en heel veel mensen in de kerk. Beste mensen, ik zou willen dat elke zondag Kerstmis is. Van harte welkom vanavond in deze kerstviering met de communicantjes en andere kinderen, met ons gezinsmiscomité. Ik wil u uitnodigen samen te beginnen met het maken van een kruisteken. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Het was een koude winterse avond. Alle konijntjes bleven dan het liefst warm en diep in hun hol. Allemaal, behalve eentje. Hij wist zelf niet waarom, maar hij moest en zou naar buiten. Hij stak zijn neusje uit het hol en voelde het meteen. Dit was geen gewone avond. De sterren stonden kristalhelder in de lucht. De sneeuw blonk als nooit tevoren. Het konijntje huppelde langs een laantje. Wat zocht dat konijntje toch? Hier groeide geen gras en er kwamen veel mensen langs. Toen het dan ook een beweging zag, dook het dan ook onmiddellijk in één. In het witte maanlicht kwam traag en moeizaam een klein grijs ezeltje naderbij. Op het ezeltje zat een vrouw met een mantel om haar schouders. Ernaast liep een oude man, het hoofd omlaag en de rug gekromd van vermoeidheid. Juist op de plek waar het konijntje verborgen zat, bleven ze staan. De man sloeg een arm om haar heen. Dit waren niet de gewone mensen die dagelijks over het laantje kwamen. Geen bedelaars of stropers. Zonder het zelf te merken kwamen zijn oortjes overeind en hij snoof de geur van de ezel. Nooit had het konijntje zo'n triest dier gezien. Het konijntje hupte vooruit naar de ezel. Ik ben klein en ook een beetje bang, maar kan ik misschien helpen? Het ezeltje hief zijn hoofd op en keek hoog naar het luisbolletje zo vlak voor hem. We zijn al zo lang onderweg, we zijn langs alle dagen geweest, maar nergens wat plaats. We zijn langs... Maria is moe en zou binnenkort een kindje krijgen. We zoeken een onderdak voor de nacht. Onderdak voor een ezel en mensen. Een konijntje graaft een eigen hol, warm en veilig. Maar waar rust een ezel? Het konijntje wou zo graag helpen. Het dacht en dacht. Toen opeens wist hij niet
konijntje hupte al voor de ezel uit. De ezel volgde met Maria op zijn rug. Maar toen splitste de weg. Jozef wilde naar links, terwijl het konijntje naar rechts ging. En het ezeltje trok koppig aan het touw en gaf niet toe. Dan moet me juichen, ik ben veel te moe. Misschien vind je bij het ezelfestival wel een plek voor ons alle drie. Maar niet dat ezelsverstand, maar het dappere konijntje bracht hij tot aan de stal. De man hield bij de vrouw van het ezeltje. Ze gingen naar binnen. Het konijntje wachtte buiten. De man liep bedrijvig in en uit. Schepte water uit de put. Maakte vuur. En deed stro in de kribben. Toen klonk plotseling het huilen van een kindje. Het konijntje haastte zich naar binnen, zodat het alles kon zien. Maria wikkelde het kindje in doeken en legde het neer in een kribbe, die Jozef had gevuld met stro. Er is een kindje geboren op aarde. Er is een kindje geboren op aarde. Het kwam op de aarde voor ons allemaal. Het kwam op de aarde voor ons allemaal. Het kwam op de aarde en het had er geen huis. Het kwam op de aarde en het had er geen huis. Het kwam op de aarde en het droeg al zijn kruis. Het kwam op de aarde en het droeg al zijn kruis. Er is een kindje geboren in strooi. Er is een kindje geboren in strooi. Het lag en een krabbetje bedekt met wat hooi. Zag in een kribbetje bedekt met wat hooi. Kwam op de aarde voor ons allemaal. Kwam op de aarde voor ons allemaal. En het wens ons allen een zalig nieuwjaar. En het wens ons allen een zalig nieuwjaar. Zo, nu lig je lekker warm in het stro. Wat een geluk dat we deze stal gevonden hebben, anders was ons kindje buiten geboren. Het konijntje zat met bewondering naar het kindje te kijken. Toen bedacht hij ineens dat hij het aan iedereen wilde vertellen, zodat zij het ook konden zien. Hij haastte zich om het grote nieuws te verspreiden. In geen tijd zaten de twee konijntjes van de Konijnenberg in en rond de stal in het stro. Ze keken met blinkende oogjes en de oortjes erop naar dat wonder. De konijntjes gingen steeds dichter naar de kribbe toe. Eén konijntje voelde aan de voetjes van het kindje. Het konijntje heeft het kindje heeft koude voeten. We moeten ze warm krijgen. Dat is goed, doe maar, dan worden zijn voetjes lekker warm. Er daalde een vredige rust neer over de stal. De nacht werd langzaam dag en in de verte hoorde iedereen de herders al komen. De herdertjes
waren ze bij de stal gekomen. Ook zij keken vol bewondering naar een kindje. Eindelijk zijn we er. Het was een hele reis, maar de sterren vondsten weg gewezen. Kijk hoe lief het kindje in zijn kribben ligt. Het ene konijntje dat het ezeltje naar de stal had gebracht, stond nog even buiten en aarzelde om weg te gaan. Maar het ezeltje zei: Bedankt kindje dat je ons naar hier hebt